Ja, en dan mag de staatssecretaris het schooljaar openen. Ik leer heel graag van de goede voorbeelden in de praktijk. En dat betekent dat dit idee gaan wij zeker delen met andere onderwijsregio's. Want we werken in onderwijsregio's om allerlei problemen in het onderwijs op te pakken. Waar het gaat om de lerarentekorten en de schoolleiderstekorten. Omdat elke regio zo zijn specifieke uitdagingen heeft. Maar je kunt leren van elkaar. Wat levert dat op voor het niveau, voor het kind, voor de ontwikkeling? Het tekort aan schoolleiders speelt door heel Nederland. Vandaar dat de staatssecretaris in Limburg komt kijken hoe de opleiding geregeld is. Wat daarbij vooral opvalt, is de samenwerking. Dat je dan over je eigen schaduw heen stapt en niet zegt, nou, ik heb het voor mezelf goed geregeld en de andere besturen en de andere scholen zoeken het maar uit. Maar dat je elkaar helpt, bijvoorbeeld bij het werven en begeleiden van nieuwe leraren of nieuwe schoolleiders. Dat is de manier waarop we de problemen aanpakken, door samenwerking en solidariteit. Om deel te kunnen nemen aan de opleiding moet je onder andere een docentenachtergrond hebben. Hiermee gaat er dus een leraar die voor de klas kan staan verloren. Een moeilijke keuze. Je laat een klas achter met één persoon die moet vervangen worden, dus je creëert een gat. Maar over het grote geheel maak je juist ruimte. En omdat ik ook een mooie bijdrage wil leveren aan het onderwijs in zijn totaliteit en niet aan de klas die ik ieder uur voorbij zie komen. Voor Maartje Schatterie, die zelf de schoolleidersopleiding heeft doorlopen, is maar één ding echt belangrijk. We hebben maar één taak en dat is goed onderwijs bieden aan het kind. Dus wat levert dat morgen de dag erop voor het kind, waardoor het kind zich kan ontwikkelen? Dat is het allerbelangrijkste. Dat is het allerbelangrijkste waar de staatssecretaris naar mag blijven kijken. We mogen veel ontwikkelen, het zijn hele mooie concepten, maar elke keer terug naar die kernvraag. Wat levert dat het kind morgen de dag op? Want daar doen we het allemaal voor. Ik vind het ongelooflijk belangrijk dat elk kind, elke leerling goed onderwijs krijgt. En dat goede onderwijs valt of staat bij die goede leraar voor de klas. Dus we moeten alles op alles zetten om dat tekort het hoofd te bieden. Maar niet alleen de leerkracht of schoolleider is volgens Schatterie belangrijk. Alleen als we samen het team zijn en ieder zijn eigen stukje erbij doet, dat je dan een mooi geheel wordt. Iedereen doet ertoe op school. Wat super om hier te zijn, om samen met jullie het nieuwe schooljaar af te trappen.